Goedenavond allemaal. Mijn naam is Jochem Lecointre. Ik ga voor jullie een wals spelen die ik geschreven heb voor toch een favoriete schrijver van mij. Een van de, Jozef Rood, die ook dus in dit bundel is opgenomen. Ik zal niet te veel vertellen over Jozef Roods leven, want er zijn mensen die dat veel beter weten dan ik. Het gaat mij even om de muziek, dat u een beeld krijgt, een geluid krijgt van de muzikale belevingswereld waar we nu in gaan. Ik heb dit stuk geschreven, het is een wals. Dat kent u vast wel van de Weense wals. Riam, riam, pam, pam, riam, pam, pam, riam, pam, pam. Ook uit de tijd van Jozef Rood voor de Tweede Wereldoorlog. Natuurlijk het wenen uit die tijd. Daarnaast is er iets heel speciaals aan Jozef Rood. En dat is zijn heimwee naar het Oost-Europa van die tijd. En met name het Joodse leven uit die tijd uit Oost-Europa. En daar gaat deze wals ook over. Want ik heb in 2017 een boekje gekocht van Jozef Rood. Dat heet Joden op Drift. En dat gaat precies over zijn belevenissen in die tijd en zijn bezoek aan Oost-Europa van die tijd. En hoe hij daar op magische manier over schrijft, dat inspireerde mij enorm. Dus u kunt dat muzikaal terug gaan horen. Daarvoor wil ik u eigenlijk twee handreikingen geven, muzikale handreikingen. Eén daarvan is dus het wenen, het vrolijke. Daar beginnen we ook mee. En daar zal ik een klein fragmentje voor u van spelen. Misschien kun je de koets horen. En het tweede fragment, dat is in het midden van de wals, dat zullen jullie straks ook kunnen horen. Dat is op het moment dat er verstilling komt. En dat was in Jozef Roods leven ook steeds die wisseling tussen dat dronkenschap en het drukke stadsleven. En ja, eenzaamheid ook, in al zijn hotels en zijn reizen. En die verstilling hoor je in het midden en daar komt die heimwee naar het, naar het oosten, zou je kunnen zeggen, komt daar terug. En dat heb ik verwerkt in muzikale vorm, zoals je dat misschien ook kent van Sergei Rachmaninoff. En dat heeft, die orthodoxe kerk bijvoorbeeld in Rusland, heeft een bepaalde harmonie. En die harmonie, dat gaat een beetje zo. Nu speel ik het een beetje geïmproviseerd, niet zoals u dat straks gaat horen, maar ik wil niet alles verklappen. Dus dat klinkt een beetje zo, die harmonieën. Wals voor Jozef Rood.